ik een verhaaltje lezen uit het Tomkeboekje. En dan hier we een hele mooie in het zak, want tante had een groene shirt hoor. En dit bladje is echt mooi groen. Zullen we die doen? De apel? De apel. Grietje de roep kroept terug de tuin. Ze had een fjouwerbladje slaat op eten en traaien ierbijen. Nou is ze wurg. Ze ziet een mooi plakje om haar del te gaan. Wat lijkt er in het gas? Oh, een grauwe apel. Wist wat ik dacht, ten Grietje? Ik neem een hapje van de apel. En nog een, heel tijd meer hapjes. En zo maak je ik een gonkje in de apel. Ik troep, kroep, trouw het gonkje. En als ik midden in de apel ben, maak ik daar een halsje. Daar kan ik dan lekker koesen. In mijn appelhoesje. Wat een goed idee. Grietje zal de eerste hap nemen, maar dan jet ze wat. Hé, wat zal dat? Waar roept hij? Oh, het is een orenroep. Dat is mijn appel, roept de orenroeplulk. Ik ben hier al. Ik zeg de appel is eerst. Oh, net weer, zei Grietje. Ik weer eerst. Het is mijn hoes. Oeh, net best. De roepjes krijgen spul. Ze vernemen net dat er iemand onderstaan komt. Het is Lietse Willem. Hé, een lekkere appel ten Willem. Die is van mij. En wat doet er? Oh, ik liet ze wel om de apel op. Zie je twee roepjes? Ik zie je roepjes, doe dan. Wat is het? Nee. Nee, een sla. Zie je, vindt Lietse Willem vindt een apel. En die dat zo. Lekker op eten. Is die appeltjes echt zo lekker? Ja. Ham, lekker op eten. Ik had die stikjes aan. Oh, dat appeltje in stikjes. Dus de skilt met me verdienen, dat met me verdienen stikjes. Ja. Ja. Wat vind je nog meer lekker fruit? Hierbij. Hierbij vind tante ook heerlijk. En vind je druifjes ook lekker? Ja. Ja? Ik ga even pakken, oké? Oh, die pak de druifjes. Geef je lekker onder de druifjes. Want een online tonkenverhaaltje.